Ik ben Jan Wiebe en dat is Gerwin. En wij hebben op een jongen besloten dat bij deze bushalte dit bushokje moet. Busje komt zo, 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 busje komt zo. Ik ben Henk Hiddinga. Ik jou wat invulling aan het bushokje. We zetten wel eens wat woljedel. Ik ga een vogelhakje ophangen. Dat is een beetje. Busje komt zo, busje komt zo, busje komt zo, busje komt zo. Eventjes geduld nog, want het busje komt zo. Ik ben Gedda en ik heb het boekenkastje wat vroeger bij ons huis stond in het bushokje gezet. Dan hoef ik hem niet elke keer binnen en buiten te zetten. Nou, dit is een deeltrainend dikje en daar staat een prachtige mooie bushalte in. En nou ja, ik weet niet of hier ooit een bus komt, maar die bus kan in ieder geval op het einde draaien. En ik ga er ook nog nooit een bus doen. Toen kwam er een agent aan, die vroeg wat moet dat hier? Wat moet dat hier? Wij wachten op ons busje, dat komt over een kwartier. Want waarom moet er een bushokje staan bij een bushalte dat niet een bus komt? Nou, wij hebben een heel vriendelijk buurtschap. En als hier mensen binnenhalen, dan moeten ze wel droog staan. Nou, en aan de bezoekers binnen, dan vind ik dat ze dreef staan bij de bushal. En op een gegeven moment zeggen hier dus, hé, dit is dit een bushokje. Ja. En toen zijn we, daar moet je vast heel lang wachten. We vullen jou er een invulling aan. We hangen hier wat spreuken op. We zetten dus wat apparatuur belden. We hangen een vogelhakje op. En zij is het. Busje komt zo, busje komt zo, busje komt zo, busje komt zo. Eventjes geduld nog, want het busje komt zo. Zo, maar die klok, hè? Dat is van Gerda Hamon, die had de klok ophangen. Ja. Rent altijd op tijd. Nou, en dit is de tweede klok, maar de eerste klok Ja. die stelt. Ja, die man is nu ook altijd bij de tijd. Ja. Precies. En deze slinger heeft een keer stel. Dat wie fut, dat dan had er van een vuurpijltje naar je slinger maken en het wapen van Trabant erop. En om het weer te voorkomen hebben we erachter een moezenval. Dus als ze die slinger er weer uithalen willen, dan... Dat is er niet. Dat is er niet. Busje komt zo, busje komt zo, busje komt zo, busje komt zo. Eventjes geduld nog, want het busje komt zo. Het wordt gedoogd, maar we moeten het een beetje netjes houden. Dat weer de instelling van de gemeente. Ik denk dat de gemeente het mooi vindt. Hè? De openbare bibliotheek is er nou gevestigd. Ja. Het is een soort multifunctioneel centrum worden. Ja, de burgerinitiatief zijn ze, dat omarmen we. Ja. Het is altijd maar een oude actie wat is het dan. En hoeveel spul kun je erin hingen en wat is veilig en wat is mijn naam. En dat is altijd maar een oude actie, maar volgens mij gaat het heel best hier. Het is leuk en je hebt leuk spul, heel veel mensen gaat ernaar en het giet van mijn idee altijd wel goed. Maar het is wel leuk, het wordt nooit vernield. Jonge lui fietsen hier nachts langs in het weekend. Ze zetten hier eens even in, maar er wordt niks vernield. Dat is het mooie. Eventjes geduld nog, want het busje komt zo.